green, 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 green. We'll paint it green. Met het nieuwe gemeentelijke groenplan Maak het Groen wil de gemeente meer nadruk leggen op groene verbindingen en groene parels in de stad. Beken, spoorlijnen en bermen zijn de verbindingen. Zo stroomt de Elsbeek straks weer bovengronds. Parels zijn bijvoorbeeld het Weusthagpark en het Prins Bernhardplantsoen. De inbreng van bewoners en belangenbehartigers van het groen zijn daarbij volgens de gemeente onmisbaar. Daarom vroegen we op de markt wat Hengeloers nu zelf van het groen in hun stad vinden. Dat het te weinig is. Veel parken hebben we niet. Als je in andere plaatsen komt, dan zie je grote parken. En hier is het alleen maar hier en daar een boompje. En verder niet veel. Dus dat valt me heel erg tegen. Nee, ik vind het een kale stad. Dat meen ik echt. En daar zouden ze iets aan doen. En ze hebben, geloof ik, al wat boompjes geplant hier en daar. Maar dat is lang niet voldoende. Het gaat mij na aan het hart wanneer ik hoor hoeveel bomen er gekapt moeten gaan worden hier in Hengelo. En nou, ook wanneer ik hier in het centrum rondkijk, dan maakt het eigenlijk wel een beetje een desolate en kale indruk. Buitenwijken valt mee. Dat vind ik nog wel mooi. Als je bij Tuindorp en de Codrine en zo bent, is allemaal nog wel goed als ze het zomaar laten. Maar de binnenstad zou wel wat meer mogen zijn, ja. Absoluut. Jawel, ik denk dat ze wel heel goed hun best doen daarvoor. Jawel, ik denk het wel. Ik woon zelf in een hele groene wijk, dus dat is, vind ik prima. Ja. De gemeente heeft de verguisde lichtlindes inmiddels vervangen door prachtige bomen, waardoor het marktplein een veel groenere uitstraling heeft gekregen. Het actiecomité Een Groene Wijk Maak Je Samen in de Hasselerest is tegen het weghalen van groen in hun wijk. Nou, die actiegroep is ontstaan omdat de gemeente nieuw beleid inzette, waarbij ze wilden bezuinigen op het onderhoud aan groen. En ja, wat is dan de makkelijkste oplossing? Dan ga je gewoon heel veel groen verwijderen, dan hoef je het ook niet meer te onderhouden. En daar hebben wij ons volop tegen verzet vanaf maart vorig jaar. De nieuwe aanplant wordt in de wijk niet gewaardeerd. Je zou natuurlijk die sprieten die er nu staan wat meer kunnen verdelen. Als je andere plantsoenen, als je nou voor wat lage dingen laat groeien en je bouwt dat een beetje op dat er achter wat hoger staat en je doet wat meer gemelleerd, dan zou het er heel anders uit komen te zien. Na het weghalen van het groen in dit plantsoentje aan de Kees van Barenstraat moet zelfs dit eende echtpaar genoegen nemen met een doorzonwoning. Wat moet er volgens Wiertsema en Schenk gebeuren om van de Hasselerest weer een groene parel te maken? Maar wat wij willen is veel meer het groeien en bloeien van de natuur. Zodat de natuur zichzelf kan ontwikkelen en de mensen ook zich vrij door deze natuur kunnen bewegen. Daarin past dus niet een strakke regie van de gemeente op wat wel moet groeien en niet moet groeien en strakke onderhoudsprogramma's. Nee, laten we maar een beetje geworden. Dat is ons ideaalbeeld van een wijk. En je ziet op heel veel gemeenten dat dat ook gebeurt. Want het is namelijk ook nog een keer gekomen. Kijk, de gemeente gaat uit van wantrouwen. Want er wordt tegen mij gezegd, nee, als het aan de eigen tuin grenst, dan gaan de mensen dat altijd zich toe-eigenen. Het is niet zo dat Hengelo geheel bevolkt wordt door dieven en rovers. De meeste mensen zijn nog altijd hele fatsoenlijke mensen. Terwijl ik ambtenaren al door hoor roepen, het is onze grond en dit is landjepik. Ja, dan hebben ze ongelijk en dan vergroten ze alleen maar de kloof die er nu bestaat tussen burgers en overheid. En dat vind ik een hele trieste ontwikkeling. Al met al is het duidelijk dat Hengeloers verschillende meningen hebben over het groen in hun stad. De nieuwe groenplannen van de gemeente gaan daar wellicht meer verbinding in brengen. How green you are is not how much you give, how loud you are is how you live. So know your greens and think of it. Because you don't have to be green to be green.